allemaal, het is weer tijd voor jullie favoriete programma, de Bubble Box. We zitten vandaag weer met drie praatjesmakers en we zitten in de praatbox. Goeiedag allemaal. Goedemiddag. Jullie willen me niet groeten? Goedemiddag. Goed zo, hoe gaat het met jullie? Goed meneer. Oké, hoe gaat het op school? Goed meneer. Oké, gaan jullie me vertellen hoe jullie heten? We beginnen bij die jonge dame. Ja, hoe heet jij? Roosje. Roosje. Jij bent? Wishant. Wishant en? Jezreel. Oké, hoe oud zijn jullie? Of hoe jong zijn jullie? Zeven. Tien. Tien? Ik ben tien. Tien, ik ben ook tien. Ja toch? Dat kan niet. Oké, dan hoe oud kan ik zijn? 40. Huh? 50. Oké. Als je thuis bent, je bent alleen thuis en er is plotseling brand. Wat zou je als eerst uit huis willen halen dat niet mag branden? Wat zou je als eerst uit huis halen? Alles. Ah, nee, maar je moet één ding als eerste pakken. Wat zou je als eerste pakken? Mijn spullen. Wat voor spullen? Kleren. Je kleren. Schoenen. Schoenen, nee. Wat zou jij als eerste uit huis halen? Die gasbom met een ploffen. Die gasbom, oké. Okay. Ik zou proberen snel weg te halen. Als het brand bij mijn huis was en ik moest iets snel weghalen, zou ik een PlayStation weghalen. Hey, ik wil nog PlayStation spelen. Maar je moet nadenken, Rani, want je gaat buiten zitten zonder kleren. Oh, dan heb ik alleen een PlayStation. Ja. Oké, wat zou je... En dan heb ik stroom en bereik. Ik heb niet daaraan gedacht. Dan liever kleren eerst, no? Oké, of die gasbom. En wat zou jij als eerst weghalen? Een bed. Je bed. Dan ga je buiten slapen. Oké. Okay, ik kan bij mijn andere oma gaan slapen. Oh ja, maar dan ga je met je bed, hè? Oké. Maar daar slaap ik op mijn tante bed. Oké. Nu gaan we even een spelletje spelen. Je mag één dagje van plaats verwisselen met iemand. Bijvoorbeeld je juffrouw, dan ben jij de juffrouw en je vrouw is jou. Met wie zou je willen wisselen? Het mag ook een acteur zijn of een zanger of een zangeres. Met wie zou jij willen wisselen? Mijn vriend. Je vriend. Je zou hem willen zijn voor een dagje. Oké, dan wat zou je doen? Werken. Oké, hij werkt. Ja. Oh, oké, waar werkt hij? Hij zit op school waar ik zit. Oh, en hij werkt. Oh, je bedoelt op school werkt hij? Ja. Oh, en dan zou je ook werken. Nu werk je niet. Ik heb huiswerk om te doen. Mm-hmm. Dus je zou één dagje je vriendje willen zijn en dan zou je werken. Oké. Als jij zou mogen wisselen met iemand, met wie zou je wisselen? Met mijn neef. Met je neef. En waarom je neef? Omdat hij bijna net als mij ook doet aan mijn kleintje. Oh, maar en... Want ik wil niet helemaal iemand anders, zodat je wil... anders is. Je wil niet even helemaal... Oh, hij is bijna als jou, dus is het toch een beetje hetzelfde. Oké. En jij, met wie zou jij willen? Papa. Met papa. Je zou een dagje je papa willen zijn. Waarom zou je je papa willen zijn? Werken. Wat voor werk doet papa? Hij is magazijnmeester. Magazijnmeester. Oh, en dat zou je graag een dagje willen doen. Om te kijken hoe dat gaat. En dat zou je streng zijn voor je kind. Ja. Ja. Oh, dus je vindt goed dat papa streng is voor jou? Nee. Oh, maar als jij papa was, zou je wel streng zijn? Ja. Oké. Als ik een dagje mocht wisselen, zou ik een tijger willen zijn. Hè? Ja. Maar dan kan ik in het... Ik wil in het bos lopen en dat iedereen bang voor me is. Dat ik gewoon... Oké, dan kan niemand bang maken. Als ik zo doe... Ja. Ja, die bang. Oké, als ik zo doe... Daar! Oh, je lacht. Ik zou geen goede tijger zijn. Oké, als ik het... Wat? Nog steeds... Nee, later. Oké. Als je... Jij mag een keer zelf bepalen, toch? Jij mag bepalen. Jij bent de baas van de hele wereld. En je mag één dagje kiezen om te doen wat je wil. Je mag zelf doen wat je wil. Niemand gaat boos op je worden. Niemand kan iets zeggen. Jij mag zelf bepalen wat je gaat doen. Onze moeder gaat ons gewoon klappen. Nee, mama mag niet zeggen niets. We gaan gewoon even doen alsof jij de baas bent. Wat zou jij willen doen op die dag? Alleen zwemmen. Alleen zwemmen. De hele dag in het water zwemmen.
Oké. Mama is mijn maat is geboord. Om mijn handen. Oh, je handen hebben het geboord? Ja. Ze zwommen ook. Je zwemt samen met je handen? Nee. Oh, ze hebben het van buiten uitgeboord. Oké, dus jij zou... Mijn vader het weggegooid. Maar nu neem ik die van mijn neefje, als ik jarig ben. Oh, dan zwemmen jullie allemaal zo. Oké, dus jij zou één dagje de hele dag willen zwemmen. Oké, als een zeemermin. Met visjes. Met visjes? Ja. Oké, en wat zou jij willen doen? Eén dag mag je zelf bepalen. Niemand kan boos worden. Je mag zelf doen wat je wil. Ik zou Robux kopen en dan... Het is in de game Roblox. En mm-hmm. daarin Robux kopen en ga de hele dag naartoe. De hele dag spelen zonder dat iemand zegt, is genoeg, je moet stoppen. Nee, gewoon de hele dag. Ik ga niet spelen, ik ga... Oh, erin zijn? Nee, erin kopen. Dingen, oh. Weet je, ik ga dingen kopen wat in de game zitten. Oh, ja, die dingen kopen. Oh, ja. Oké. Okay. Robux. Dat ga je een hele dag doen. Je wordt niet moeder van. Nee. Oké. Okay. En wat zou jij willen doen? Als je één dag zelf mag doen wat je wil. Auto game spelen. Mm-hmm. En de hele dag rijden. Nee, de hele dag. Je zou niet moe worden. Wanneer je nu speelt, zegt papa zeker is genoeg. Morgen weer. Niet morgen weer. Oh. Schoolwerk. Mm-hmm. Als je dat hebt gedaan, dan pas. Dan pas. Oh, en op jouw dag zou je de hele dag kunnen spelen zonder schoolwerk. Ja, toch? Zeg mama, demo ook. Eerst je schoolwerk. Schoolwerk, eten, tablet. Oh, en niet eerst tablet, dan eten en dan schoolwerk. Maar ze geeft me wel een beetje tijd op mijn tablet. Oké, okay, en wat doe je allemaal op je tablet? Ik speel gewoon game. Wat voor game? Minecraft. Alle kinderen spelen Minecraft. Ja. Oké, okay, wat doe jij wanneer je thuis komt na school? Ik ga eerst baden, eten, en daarna slapen. En daarna s'avonds ga ik die dingen doen wat ik moet doen. Oh, je werk. Je hebt ook thuis werk om te doen, hè? Zie. Huiswerk. Oh, huiswerk van de school. Ja, oh, oké. Okay. En wat doe jij na school? Hetzelfde. Wat? Ik weet niet wat hetzelfde is. Wat? Baden? Ja. Slapen? Nee. Oh, wat? Slapen bestaat niet. Oh, wat doe je eerst? Baden? Niet baden. Oh. Oké, okay, vertel me, wat doe je na school? Na school, soms schoolwerk. Mm-hmm. En daarna eet ik en daarna speel ik game. Oké, okay, maar jullie helpen niet in huis, niemand? Ja, ik help wel. Wat doe je? Ik was vaak. Oké, okay, en wat doe jij? Want je schreeuwt zo, maar wat doe je? Ik maak dat hele huis schoon. Jij alleen? Ja. Ik ook niet. Je maakt dat hele huis schoon. Vegen, dweilen. Doe ik. Vaat wassen, shitter schoonmaken. Erfharken doe je ook. Jij? Ik maak bed op, ik bezem. Mm-hmm. Soms bezem ik, maar ik val ook kleren. Oh. En soms als ik zin heb, dan ga ik soms als ik zin heb, dan ga ik gewoon bezem en alles doen. Gewoon. Overal bezem. Oh, dat doe je alles. Ja, bed opmaken. Wat doen jullie ook? Auto, papa's auto of mama's auto? Ik heb helpen. Jullie helpen, oké. Okay. Ik heb alleen één keer gedaan. Oh, daarna? Ik ook. Maar mama, ze was niet tevreden. Ze was wel tevreden, maar niet tevreden. Oh, dus ik zei, je hoeft me niet meer te helpen, ik ga het zelf doen. Nee, ze gaat zeggen, je hebt sommige dingen niet gedaan, zoals probeer de auto te halen, maar wil stofzuigen. Oh, oké. Dus je moet daarop letten de volgende keer. Toen ik vroeger op school zat, toen ik naar huis kwam, was het slapen. En dan de volgende dag weer wakker worden en weer naar school gaan. Slapen, dan doe je niks meer. Mm-mm. Dan ga je stinken. Oh, je moet ook baden, hè? Ja. Oké. Oh, daarom... Na school ga je baden, eten en rustig zitten. Oké. Ik heb al een beetje gehoord wat jullie allemaal doen. En vinden jullie het leuk hier bij de Babbelbox? Ja. Ja? Je vindt het leuk om een beetje te babbelen of houden jullie echt veel van babbelen? Veel babbelen. Jij babbelt niet zoveel, maar jij wel. De hele dag gaat je mond zo... Van jou wel, hè? Oké, dit was het voor deze aflevering. We gaan allemaal groeten. Groeten jullie de mensen thuis. Say bye! Bye! Hallo, ik ben Destiny Torja. Ik ben 19 jaar oud. En wie zijn jullie?
Ik ben Joël Aldenstam, ik ben 10 jaar. Ik heet Sinoa, ik ben 5 jaar. Oké, ik ben een tattoo artist. Natuurlijk kunnen jullie zien aan mijn arm. Ik heb heel veel tatoeages. Dus ik zet heel veel tatoeages voor mensen. Misschien hebben jullie een vraag of zo. Wat was je eerste tattoo? Nou, mijn eerste tatoeage heb ik hier ergens. Roos met een dame. Een tatoeage aanbrengen bij de persoon ga je natuurlijk een consult moeten hebben. Je gaat de persoon vragen wat ze willen zetten, waar ze het willen zetten, als ze het mooi vinden. Gaan ze mij natuurlijk advies vragen van wat het beste is, waar het pijn gaat doen, als ze verdoof willen gebruiken, als ze niet met de pijn kunnen, weet je? Dus natuurlijk kan moet je ook heel veel met je klanten communiceren. Je wil hen beter leren kennen. Misschien worden ze zelf je vrienden. Wat moet iemand doen als ze een tatoeage willen zetten? Natuurlijk gaan ze me een berichtje sturen op de app. Ze gaan hun voorbeelden opsturen en ze zullen me zeggen waar ze het willen zetten. Ze gaan aangeven, geef ik ze dan een prijs. Ze prikken een datum, ze komen langs en dan zullen we een design in elkaar zetten. Waar ze het willen zetten. En dan beginnen we met het prikken. En natuurlijk, tijdens het prikken ga je dan moeilijk communiceren. Je gaat praten tot je klanten. Je moet ervoor zorgen dat ze geen pijn hebben. Of dat ze comfortabel zijn. Want dat is natuurlijk nummer 1. Dat ze heel erg comfortabel zijn. Heeft je al een keer een fout gemaakt? In het begin van het prikken, natuurlijk. Wanneer je bezig bent te leren, ga je heel veel blow-outs hebben. En met een needle dip, wat dat betreft, als je te snel werkt, ga je zelf een... Je gaat de huid beschadigen, wanneer je te snel werkt. En natuurlijk ga ik ook in het begin ging ik heel veel kromme lijnen trekken. Niemand is perfect. Maar als je echt dedicated bent met je werk, als je steeds blijft proberen en oefenen, zal het altijd goed komen. Mijn moeder was naakt. Naar tattoo dingen gaan zetten. Ze heeft opname van ons gezet. En ze heeft vlinders op haar lichaam heeft gezet. Want ze weet dat ze ook op haar voeten heeft gezet. Dat is leuk, met jullie namen. Dat is schattig. En mijn vader heeft ook een tattoo, want het is al gisteren weg. Is gisteren weg? Maar een tatoeage mag eigenlijk niet weggaan van de huid. Het kan zijn dat hij het jaren heeft, dat het gaat vervagen, waarbij je een touch-up moet doen, weet je. Weer een beetje mooi maken. Maar een tatoeage zou niet weg moeten gaan. Vooral niet met jullie namen. Nee, toch. Wat is jouw mooiste tattoo? Ik heb een aantal. Natuurlijk, mijn partner is mijn tattoo-artiest. Hij zet mijn tatoeages voor me. Ik heb een grote op mijn rug. Ja, een mooie boom. Blossom tree. Ik weet niet of je het kent. En deze. Ik heb een, je kent Bugs Bunny dat? Maar echt een zombie-versie ervan. Ik hou echt van horror tatoeages. Dan heb je die Harley Quinn. En mijn ultimate favorite is Medusa. Echt fijne lijnen. Echt heel veel tijd eraan besteed. Hoe lang heb je moeten zitten om je grootste tatoeage te zetten? Dus op mijn rug, die is mijn grootste. Daar was ik om mij 2,5 uurtjes bezig. Het hangt er vanaf hoe groot en hoe in details je tatoeage gaat. Want deze is ietsje kleiner. Deze nam ons 3 uurtjes, 3,5. Maar het is echt fijn in details, waarbij je echt rustig en moet werken. Hoe oud was je toen je was begonnen met tattoo? Ik was pas 18 jaar geworden. Ik begon te oefenen toen ik 17 was. En ja, we zijn nu een half jaar verder. Hoe oud was je om tattoo te zetten? Om een tatoeage te zetten moet je vanaf 16 jaar zijn. Wanneer je pas 16 bent, moet je met de ouder komen om een overeenkomst te tekenen.
zodat wij als artiesten beschermd worden en zodat de ouders ook weten dat hun kind tatoeages heeft. Zet je ook net tatoeages? Ja, voor kinderen. Zou jij eentje willen hebben? Ja. Als ik dat ooit eens, wanneer je langskomt bij de shop waar ik werk, ga ik eentje voor je zetten. Maar je moet je moeder wel meenemen. En anders gaat ze een beetje ruzie met me maken. Dus je moet je mams wel meenemen. Goed? Oké. Heel veel dank dat ik hier mag zijn met jullie. Te babbelen over mijn werk en wat ik allemaal doe. Dus, thank you. Dank u wel dat je ons kan leren over tatoeages. Graag gedaan. We zijn weer eens beland bij de siblings. We hebben vandaag twee broers. We hebben Joel en Jairo. Joel gaat die headphone op zijn hoofd zetten, zodat hij niet hoort wat ik zijn broer vraag. En dan willen we weten natuurlijk hoe goed hij zijn broertje kent. Jairo, ja. Je kent je broertje? Ja. Are you sure? Yes, I'm sure. Are you sure? I'm super sure. Oké. Dan gaan we beginnen met de eerste vraag. Wat is zijn favoriete groente? Zijn favoriete groente? Joel houdt niet van groenten. Hij heeft geen favorieten. Hij houdt helemaal niet van groenten. Hij houdt niet van groenten. Oké. En als we praten over fastfood, wat is zijn favorite? Wally's shawarma. Wally's shawarma. Patat shawarma, ja. Oké. Ik wil een favoriete dier. Heeft hij een favoriete dier? Favoriete dier? Een hond. Hond, ja. Oké. You're sure? Ja, I'm sure. I'm super sure. Oké. Wat wil hij later worden? Hij wil later... Hij heeft verschillende. Hij wil een politie worden. Mm-hmm. Hij wil meedoen met SWAT, ja. Mm-hmm. En ja, dat alleen. Oké. SWAT of politie. Je bent echt sure? Ja, I'm super sure. Je is super sure. Oké. En dan nog eentje. Als jullie een spel zouden moeten spelen, welk spel zou wij altijd willen spelen? Basketbal. Je bent echt sure? Basketbal. Voordat ik klaar ben met mijn vraag, weet hij het al? Zeker? Ja. We kunnen hem... Die headphone van zijn hoofd halen? Ja. Oké, we're ready for the moment of truth. Here we go. Joel, heb je gehoord wat voor antwoorden hij heeft gegeven? Nee. Oké, dan gaan we kijken als hij je echt goed kent. De eerste vraag. Wat is je favoriete groente? Kousaban. Ja, toch wel. Oké. En fastfood. Wat is je favorite fastfood? Wally's. Oké. Wat wil je later worden? RBT. RBT. Oké. Welk spelletje, als jullie een spelletje mochten spelen, welk spelletje zou je het liefst willen spelen? Ik doe geen spelletje. Zwemmen. Oké. Je houdt van het water. Ja. Oké. En dan heb ik nog één vraag. Wat was die vraag ook alweer? Wat voor dier? Wat is je favoriete dier? Een hond. Een hond. Oké, 5 vragen. Eentje, een beetje. Hij zegt, je houdt helemaal niet van groenten. Van kousenband hoor. Kan het toch wel? Oké. Nee, maar omgekeerd, ken jij hem ook? Ja. Alles van hem. Ik ga je even snel een paar vragen stellen. Dan gaat hij me even snel antwoord geven. Oké. Wat is zijn favoriete kleur? Grijs. Wat is zijn favoriete dier? Ook een hond. Ook een hond. Oké. Wat denk jij dat hij later wil worden? Piloot. Oké. Hij heeft gezegd, hij wil een eigen bedrijf. Hij heeft gezegd, zijn favoriete kleur is rood. Je hebt gezegd, grijs. En wat was het weer? Eten. Ja. Nee. Dier. Favoriete dier. Je hebt gezegd ook een hond. Mm. Jij houdt van poezen, boy. Ja, ik hou van poezen. Ik hou altijd een poes, jij houdt een hond. Ja. Maar mama en papa willen niet wat. Opruimen. Ja, dat klopt. Nee, jullie kennen elkaar helemaal. Echt helemaal. Op één antwoordje, nu houdt hij waarschijnlijk van kozen, want vroeger niet zeker. Nee, hij houdt niet van groente. Jij eet wel groente. Welke? Kousaban, sopropo, boulangerie. Ja. Ja. Wacht even. Zie je, ze kennen elkaar op en top. Geweldig. Joel en Jairo, dankjewel dat jullie erbij waren. Laten we de mensen groeten. Bye. Bye.
This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.